De stand is 3-0 door het doelpunt van André Zwart. 4-1 door Mick Snel. Voor Mick Snel, zijn vierde doelpunt. Tom, van harte gefeliciteerd met het behalen van de finale in het Ziggo Dome. Voor mij wel heel erg trots op jezelf wijzen, op de ploeg. Wat we bereikt hebben, we hier een doelstelling. Die doelstelling hebben we bereikt. Natuurlijk, als je in de play-offs zit, dan wil je gewoon de finale halen ten koste van alles. We gaan alles doen, de supporters gaan alles doen. Als je zoals de 1500 man serie in de zaal, het leeft hier gigantisch en dat is gewoon jammer dat het net lukt. Maar bij mij wel heel erg trots wel. We hebben geknokt voor wat we waard waren vandaag en misschien niet altijd even slimme dingen gedaan. Maar we hebben dit seizoen heel veel geleerd en helaas is het over en uit voor ons het zaalseizoen. Ja, je krijgt gewoon te veel stip en vrije ballen tegen en je scoort gewoon te weinig. En dan zie je dat je tekort komt en dat doet pijn nu, maar ik denk dat we inderdaad terug kunnen kijken op een mooi seizoen. Ja, dit was vooral denk ik een seizoen van ervaren. Want er zijn maar 12 spelers uit het team die ooit cruciale spelen, hè? Dus dat is leuk. We hebben volgend jaar nog steeds dezelfde ploeg, plus versterkingen, dus we zijn in de breedte sterker. Dus ik denk alleen nog maar dat we er volgend jaar beter op staan. En dit is voornamelijk denk ik een leerproces voor u. De doelstelling is dat we ook steeds beter gaan korfballen, dat we ook steeds bewuster zijn in heel veel situaties die met topsport te maken hebben. En dat iedereen nog steeds meer in zichzelf ontdekt. En ook zelf gewoon nog beter wordt, want daar zit ook nog ruimte in. Dus zowel in het spel, in de agressie, in het lezen, in heel veel dingen in topkorfbal zit nog rek.
En we maken constant stappen. Dat hebben we vandaag ook weer gedaan. Je verliest wel. Maar uiteindelijk ja, denk ik dat dit verlies ook wel weer leerzaam is. Ja, ik kan niet anders dan gewoon trots zijn op iedereen die meewerkt hieraan, de groep. En ja, we gaan vrolijk verder dadelijk op het veld, waar we ook nog wel wat kansen hebben. Maar voorlopig zijn wij terecht uitgeschakeld.